Ik hoop je dat jou ook in geerwerking met die oren parlementariërs die uit Friesland komen, het verschil maken willen voor uw inleven Friesland. Het gaat je goed. Tegen dank. In de Stetensil wordt naam van Adema. Mijn dagsopinie in het heb ik de conclusie lutsen dat het kamerwerk en het wijzen van Fries stedenlid net te combineren valt. Tijd en afstand tussen Den Haag en Ljouwert maakt het onmogelijk. Het is net alleen nog politiek, wat natuurlijk de basis is van waarom we hier binnen. Maar je leert de mensen kennen en ik moet toch wel zeggen dat het altijd heel noffelijk weer om samen te werken met oren mensen. En ik vind het gewoon heel belangrijk. Ik rekening houden met de mensen, zeg maar. En ik had altijd bezocht om dat te doen en dat ik daar in Den Haag proberen. Dus wat dat ik het wel mijn opinie had, ja. Zijn opvolger is de 24-jarige Jeffrey Graansma. Dat verklaar je en ontjet ik. We leven in een land met een poldermodel, dus uiteindelijk zul je een compromis sluiten moeten om verder te gaan, om een meerderheid te vinden. Dat is bij de PVV net oors en daar strijden we altijd voor. En dat zal ik persoonlijk proberen altijd te doen.